eigenlijk alles wat je hier eigenlijk ziet, dat was toen eigenlijk allemaal één grote vlakte. In het begin was het zo'n beetje dat we met de camions hier nog echt door de slijk moesten ploeteren. Hè. En dan brachten we zelfs veel slijk de straat op. We hadden onze eigen veegwagens, dus dat konden we ook weer. Dat was opgelost. Ik ben Tom Hoogmaerts, derde generatie actief in het familiebedrijf. In 2017 heb ik de kans gekregen om het familiebedrijf over te nemen. En sindsdien ben ik ook gedelegeerd bestuurder bij Hoogmaertens Wegenbouw. Dus Hoogmaertens is ontstaan in 1953. Dus wij bestaan meer dan 50 jaar. Dus dat was de opgang van de economie en mijn grootvader die schafte eigenlijk een eerste vrachtwagen aan. En die ging met die vrachtwagen allerlei zaken vervoeren. Dat waren heel veel bouwmaterialen, dakpannen. En hij is dan eigenlijk organisch gaan groeien. Eind de jaren 70 is mijn vader samen met mijn moeder in het familiebedrijf gestapt als tweede generatie. Ze hebben eigenlijk vooral de uitbouw gedaan van de freesactiviteit, het asfaltfrezen. En dan begin 2000 ben ik als derde generatie in het familiebedrijf gestapt. En ik heb eigenlijk de verdere uitbouw gedaan van asfaltverwerking en betonverwerking. Ik denk in eerste instantie dat wij een heel sterk familiebedrijf zijn, waar mensen toch wel deel uitmaken van die familie. We proberen altijd innovatief mee te denken met de klant. Innovatief, dat is ook dat wij altijd ons eigen blijven uitdagen en zaken morgen proberen beter te doen dan vandaag. De laatste jaren zijn wij ook over de grenzen heen gaan kijken. Hebben wij een vestiging opgestart in Nederland. Dat was hier een camionnetje dat maar 6 versnellingen. Hè. Dat zijn 132 kW. Nummerplaatje ken ik nog. En dan af en toe sprong zo'n steentje in uw schoen. Dan moet je blijven doorlopen. Ja, dat was even op het tanden bijten, maar goed. Mijn vader is ook iemand die mensen heel veel kansen geeft. En eigenlijk vanaf het moment dat ik in het bedrijf kwam, heeft mijn vader mij alle kansen gegeven. Dus ik ben helemaal onderaan de ladder begonnen, buiten met de schub, de werf op, machines leren bedienen, projecten begeleid, planningen gemaakt en zo eigenlijk mij helemaal kunnen opwerken tot bovenaan de ladder, tot de positie waar ik vandaag sta.